We zijn te gast bij de Kleine Tovenaar in Maasnieuw en hebben een gesprek met Joes Bona. En die heeft een boek geschreven over de koe die in juli 2021 100 kilometer afgelegd heeft. En deze koe deed dat niet over de weg. Nee, deze koe is in de Maas terechtgekomen toen we hier zo hoog water hadden. En kwam uiteindelijk in de buurt van Nijmegen aan de kant met behulp van de brandweer. En ja, het is natuurlijk wel een heel mooi verhaal, want die koe, hoe die dat gedaan heeft, weten we niet. Maar dat lezen we straks in het boek. Agnes, wat verwacht je hiervan vanmiddag? Best wel veel. Want ik heb het eerste boekje ook van Joes. Dus nee, ik verwacht er echt wel veel van. Leuk. En Nadine, de koe, heb je dat gevolgd op de Limburg? Nee, eigenlijk niet. Nee, Ik ben eigenlijk mee via mijn moeder, zeg maar. Ja, de koe die 100 dagen erover deed, hè? 100 kilometer? 100 kilometer, ja. Ja. Ja, knap. Ja. En kom je vaker hier bij de Kleine Tovenaar? Ja, wel om boekjes te kopen. Maar ik ben nog nooit geweest hier, zo als iemand komt voorlezen. Nee, dat niet. Ja, misschien na vandaag wel vaker. Ja, zeker. Ja. En dank jullie wel. Koen en Ramses, we zijn hier vanmiddag om naar het verhaal van Joes te luisteren. Weten jullie waar het over gaat? Zeg het maar, over de koe die in het... Water. Ja, precies. Heel goed. En die maakt een hele lange... Reis. Ja, goed zo. Die koe heeft inderdaad 100 kilometer in de Maas gezwommen. Kan jij zo goed zwemmen? Eigenlijk is nu de zwemles. Dat gaan we vrijdag doen. Even verzet. Hey, en denk jij dat Joes goed kan vertellen aan ons? Ja. Dat verwachten we in ieder geval wel. Daar gaan we vanuit. Ja, precies. Daar ga ik ook van uit. Volgens mij kan ze dat ook wel. Zullen we dan dadelijk gaan luisteren naar haar? Ja. Met veel plezier. Graag. Leuk. Dank jullie wel. Leuk initiatief. Ik zou zeggen, geniet en maak er een leuke middag van samen. En nou, een applausje voor Joes. Zo, goedemiddag allemaal. Wat leuk dat je er allemaal zit. Hallo. Goedemiddag. Oh. Ik wil het vooral voorlezen van de koe. Oh, kan je al lezen? Dat staat er inderdaad. Hey koe, waar ga jij naartoe? En wat is die koe aan het doen? Aan het zwemmen. Kunnen jullie ook al allemaal zwemmen? Ja, iedereen kan al zwemmen. Maar ook 100 kilometer. Want die koe heeft 100 kilometer. Ja? Oh, dan mag jij volgend jaar meedoen of over 4 jaar aan de Olympische Spelen. Als je 100 kilometer kan zwemmen. Dat is heel knap, hè? Oké, ik ga beginnen. Hey koe, waar ga jij naartoe? Kijk, die koe die is hier aan het duiken. En hier is de koe een glaasje melk aan het drinken. En hier aan het rugkrauwelen. Oké. Koe verveelt zich. Ze heeft al haar boeken uit, 100 bommetjes gedaan en 28 minuten gewatertrappeld. De andere koeien doen nooit iets anders dan loeien of gras eten. Overal gebeurt van alles, behalve hier in de wei. Plons! Koe duikt in de rivier. Hé koe, waar ga jij naartoe? Vragen de koeien. Ik wil iets nieuws ontdekken. Waarom? Hier is alles, loeien de koeien. Elke dag vers gras, een veilige stal, een warm bed van stro. Ik ga voorbij de bocht in de rivier. Kijken of ik daar iets nieuws tegenkom. Hé koe, waar ga jij naartoe? Vraagt de vis. Ik wil iets nieuws ontdekken. Heb je de bodem van de rivier al ooit gezien? Vraagt de vis. Koe aarzelt. Ik durf niet onder water te zwemmen. Jullie wel? Durven jullie onder water? Ja, oké. Je wilde toch iets nieuws, zegt de vis. Onder water zwemmen is leuk. Probeer het maar. En denk je dat koe dat durft? Ja. Ja? Nee, denk jij niet? Zullen we eens kijken of de koe dat durft en kan? Oh, moe! Dit is spannend! En kijk, wat heeft de koe hier gedaan? Scheetje. Een scheetje gelaten?
Heeft ze geplast? En koeien kunnen heel veel plassen, hè? Want koe vond het echt heel erg spannend. Doen jullie dat ook wel eens onder water, stiekem? Nee? Oké. Hé koe, waar ga jij naartoe? Vragen de konijnen. Ik wil iets nieuws ontdekken. Heb je onze worteltjestaart ooit geproefd? Vragen de konijnen. Worteltjestaart? Ik weet niet of ik dat lust. Je wilde toch iets nieuws? Zeggen de konijnen. Worteltjestaart is heerlijk. Probeer het maar. En denk je dat koe worteltjestaart lust? Nee? Eet de koeien worteltjestaart? Zullen we eens kijken? Moehoe! Heel lekker. Oh, koe die eet de hele worteltjestaart op. Van de konijnen. Oh. Hé koe, waar ga jij naartoe? Vraagt het varken. Ik wil iets nieuws ontdekken. Heb je wel eens in de modder gerold? Vraagt het varken. Nee, zegt koe. Van modder word je vies. Je wilde toch iets nieuws? Zegt het varken. Vies worden is fijn. Probeer het maar. Vinden jullie het ook fijn? Vies worden? Nee? Ja, jij wel. Ja, lekker vies worden. En denk je dat koe dat ook fijn vindt? Dat koe in de modder durft te rollen? Zullen we eens kijken? Moehoe! Bommetje in de modder! Oh, alles onder de modder. Het varken vliegt eruit. Ho. Koe vindt het superleuk, zie je dat? Lekker vies worden. Hé koe, waar ga jij naartoe? Vraagt het paard. Ik wil iets nieuws ontdekken. Wedstrijdje? Vraagt het paard. Koe twijfelt. Ik weet niet of ik kan springen. Je wilde toch iets nieuws, zegt het paard. Springen is makkelijk. Probeer het maar. Jullie kunnen ook allemaal springen, toch? Maar kan koe ook over een hek springen, net zoals het paard? Ja. Zullen we eens kijken? Moehoe, gewonnen! Oh, dwars door het hek heen. Het paard moet een beetje lachen, zie je dat? Vindt ze niet erg. Oh, koe is moe van alle nieuwe ontdekkingen. Ze heeft het koud en begint te huilen. Koe mist haar veilige stal. Hé koe, waar ga jij naartoe? Vraagt de ooievaar. Ik wilde iets nieuws ontdekken, maar nu wil ik naar huis, zegt koe. Dan vlieg je toch naar huis, zegt de ooievaar. Vliegen, roept koe. Koeien kunnen helemaal niet vliegen. Je wilde toch iets nieuws, zegt de ooievaar. Ja, zegt koe, maar nu wil ik naar mijn warme bed van stro. Doe je ogen maar dicht en denk aan thuis, zegt de ooievaar. Koe knijpt haar ogen stevig dicht. Doen jullie dat ook allemaal? Knijp maar even je ogen dicht en dan sla ik de bladzijde om. 1, 2, 3. Oh, doe ze maar weer open. Moehoe, ik vlieg! Hé koe, waar ga jij naartoe? Roepen haar nieuwe vrienden. Kijk, de konijnen zijn weer worteltjestaart aan het bakken. En het varken is weer de modder aan het opruimen. En het paard is weer een nieuw hek aan het timmeren. Ik ga naar huis. Komen jullie met me mee? De vriendjes twijfelen. Wij kunnen niet vliegen. Ja, maar ik wel, zegt koe. Hou me maar stevig vast aan mijn staart. Kijk. Moehoe! Daar gaan we! Wat zijn we hoog! Oh, en vliegt koe zelf eigenlijk? Want wie vliegt er dan wel? Wie vliegt? De ooievaar. Kijk, de ooievaar heeft koe vast bij haar zwembroek. Maar koe die heeft dat niet, die denkt dat ze zelf vliegt. Wat vliegt daar nou? Loeien de koeien. Moehoe! Ik ben weer thuis! En kijk eens, van wie zijn dit de billen? En van wie zijn dit de oren? Van het konijn, heel goed. En hier, het hoofd van het paard. Die avond vertelt koe over alle nieuwe dingen die ze heeft gedaan. We hebben je gemist, loeien de koeien in koor. Gelukkig ben je nu weer veilig thuis bij ons. Morgen ga ik weer allemaal nieuwe dingen beleven, zegt koe. Maar eerst ga ik lekker slapen. Want nu ben ik heel erg moe. En kijk eens, wie slaapt er hier? Het varken en het paard slaapt en de 2 konijntjes. En hier? Maar koe, die is zo met 1 oog alweer aan het bedenken wat voor nieuwe avonturen ze gaat beleven. Kijk, en hier achterin zien we hoe de echte koe heeft gezwommen. Die is hier begonnen
En die is helemaal hier langs gezwommen. En ze is hier door de brandweer weer uit het water getakeld. En voor de papa's en de mama's en de opa's en de oma's is het misschien wel leuk. Want in het boek, dat hebben jullie nu misschien niet zo snel kunnen zien, is een konijntje. En die zit op iedere pagina zit ergens het konijntje. En je ziet hier bij Venlo, komt terug in het boek, zie je de wachters bij de poort. En Bezel, het draaksteken, is verwerkt in het boek. En hier Roermond, de Münstertoren zit erin. Dus er zitten allemaal echte dingetjes in. Dus dit is het boek. Nu ken ik nog een dansje over een koe. Hebben jullie zin om nog even mee te doen? Oh, dankjewel, dankjewel. Oké, dat gaat zo. Dat gaat zo. En de grote kinderen mogen ook meedoen natuurlijk. Hè. Het is niet alleen voor de kleine. Ja, ga maar gauw staan. Dat gaat zo. Boe, boe, boe op de boerderij. Stap maar met je klompen. Doe je handen in je zij. Draai, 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 draai in het rond. Spring in de lucht en wiebel met je... Heel goed. Wiebel met... Ja, dat is familie. Dat is familie. Oké, dan gaan we nog een keertje. Gaan jullie staan? Ga maar staan. Dan gaat hij. 1, 2, 3, 4. Boe, boe, boe op de boerderij. Stap maar met je klompen. Stampen. Stap maar met je klompen. Doe je handen in je zij. Handen in je zij. Draai, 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 draai in het rond. Spring in de lucht en wiebel met je... Kijk eens. Ja, wiebelen. Wiebelen met je kont. Wiebelen. Shaken. Ja, dat gaat helemaal goed. Nu pak ik de ukulele erbij. Dit is een ukulele. Ja, en dan gaan we het nog een keer doen. Weten jullie nog hoe het ging? Het begon zo, hè. Boe, boe, boe op de boerderij. Ja, goed? 1, 2, 3. Boe, boe, boe op de boerderij. Stamp maar met je voeten, doe je handen in je zij. Goed. Draai, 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 draai in het rond. Spring in de lucht en wiebel met je kont. Wiebelen. Gaan we nog een keertje? Gaan we een beetje sneller. Ja? Boe, boe, boe. Ja, zo. Boe. 1, 2, 3, 4. Boe, boe, boe op de boerderij. Stamp maar met je klompen, doe je handen in je zij. Goed zo. Draai, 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 draai in het rond. Spring in de lucht en wiebel met je kont. Nog 1 keer. De laatste keer. 1, 2, 3, 4. Boe, boe, boe op de boerderij. Stap maar met je klompen, doe je handen in je zij. Draai, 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 draai in het rond. Spring in de lucht en wiebel met je kont. Wiebelen! Supergoed, applaus voor de dansers hiervoor, ja. Heel goed. Ik heb nog iets leuks. Iemand heeft een hele mooie koeientaart gebakken. Zie je, dat is een koe en die is zo aan het rugkrauwelen. En dat is een hele zware taart. Dus volgens mij is er voor iedereen genoeg. Dus iedereen die zin heeft in een stukje koeienfly. Koeienfly, maar dan een echte lekkere. Die mag een stukje zo meteen komen halen. En ik ga daar zitten. En volgens mij waren er nog een paar mensen die wilden dat ik het boek signeerde. Misschien zijn er nog mensen die een boekje willen bestellen, willen kopen. Dat kan allemaal. Superleuk dat jullie allemaal zijn komen kijken. En dat jullie mee hebben gedaan. Heel erg bedankt. Dus dankjewel. Dankjewel. Goed zo. Zo. Hallo Joes. Hallo, goedemiddag. Goedemiddag. Waar kom je oorspronkelijk vandaan? Uit Heidhuizen. Uit Heidhuizen. En waar woon je op dit moment? In Haarlem, maar ik ben wel heel veel in Limburg te vinden. Ja. En ja, een boek geschreven over de koe. Ja. Hoe kwam je op het idee? Nou, toen ik dat nieuws hoorde dat die koe 100 kilometer had gezwommen en weer veilig op de kant was. Ja, dat vond ik zo bijzonder en zo mooi dat die koe weer veilig en wel aan land was. Ja, toen kreeg ik daar meteen inspiratie van. Ik dacht, hier moet over geschreven worden. Schrijf je vaker boeken? Nee, dit is mijn allereerste prentenboek. Ja. Wat doe je verder allemaal? Ik maak theatervoorstellingen van prentenboeken. Dus normaal van andermans prentenboeken. En nu wil ik ook van mijn eigen prentenboek een voorstelling gaan maken. Die koe, heeft die een naam in het boek? Die heet Koe. Die heet Ja, Koe. Koe heet Koe. Ja, dat is ook wel het makkelijkste natuurlijk. Ja, dat is voor de kinderen duidelijk. Ja. Ja. Voor welke leeftijd is het boek? Voor ongeveer 3 tot een jaar of 7, denk ik, zoiets. Ja. Ja, en er zitten kleurrijke tekeningen in. Ja, Debbie Peters uit Reuver heeft de illustraties gemaakt. En die zijn echt super mooi geworden, ja. En blijft het bij dit boek of komt er nog een vervolg?
Nou, die koe die verwacht binnenkort een kalfje. Dus ik krijg wel weer meteen inspiratie wat die koe of wie die koe onderweg is tegengekomen. Of ze misschien een leuke stier in Brabant heeft gezien. Dus het begint wel weer te borrelen, moet ik zeggen. Ja. Dus de koe gaat weer op reis? Wie weet, ja. Ja, wie weet. Ja. Je doet nu voorlezen in boekwinkels, bibliotheken. Ja. Ja. Is dat leuk om te doen? Ja, superleuk. Ja, dat is echt leuk ook om te zien hoe de kinderen erop reageren. En dat is dan toch wel bijzonder. Wat je dan zelf hebt bedacht en dat je dan ziet dat de kinderen het leuk vinden. Dat is wel heel leuk, ja. Ja, daarnaast zing je. Ja, ik zing ook. En de bedoeling is dus nu om hier ook weer een voorstelling van te maken met liedjes en interactief en grapjes. En zodat ik zelf de koe word en het varken en het paard. En, ja. Nou, ik ben heel benieuwd. Wij gaan het zeker in de gaten houden. Doe dat. Bedankt voor je medewerking en graag tot een volgende keer. Dat is goed. Dankjewel.